Van dominee naar priester, een hele stap hield al in deze tijd. Na een jarenlange wrakseling had Tjitse Tjepkema uit bedaard die stap nam. 2 jaar lang volgde een opleiding in het Italiaanse Fiesole. 20 november werd er wijd diaken in de Bonifatiuskerk in Leeuwarden. De oude Boersma volgt Tjepkema het laatste jaar hier en spruts met hem over het waarom, maar ook over de crisis in de katholieke kerken. Ik ben blij en fleurig als karakter, maar ik ga van binnen wrakselen. Dat is echt het goede wit. Ik ga een geweldige, lange wrakseling achter de rug. Om te zien, wat is nou eigenlijk de bedoeling? Maar dit is de bedoeling. Venite prostrati adoriamo, in ginocchio davanti al Signore che ci ha creati. Egli è il nostro Dio e noi il popolo del suo pascolo, il gregge che egli conduce. Adoriamo Cristo Signore, e manda il suo Spirito, alleluia. Ik begon met dubbel te veel. Dus we zeggen, het begon op schizofrenie te lijken. Dus dan krijg je een dubbel leven. Je bent van binnen katholiek en je functioneert als dom. Je functioneert wel goed, maar het viel net zuiver. Zolang ik het dingen had, kon ik het, omdat ik er nooit een geheim van maken had. Maar ik kon in dit spoor net verder. Sontjenier weer doemnie en stier op de preekstoel van talloze protestantse kerken. Tjitse Tjepkema. Onder in 2000 zo'n de oerstap maken naar de katholieke kerken. In de Bonifatiuskapel in Dokkum kreeg hij het hillig vormsel en hiet toen toe Tjitse Titus Tjepkema. Hoe zie je dat in jou, in jouw Titus doemnie? Benamend denk ik het meest concreet is mijn gebedsleven. Wat ik die in Westzaan in de pastorie, in Ije en in Bolzert heb ik altijd een gebedskamer. Of een kapel, hoe je het maar nemen willen, mijn proto-iconen. En daar die ik op een knibbels die ik het gebed uit een boek, het getijdenboek, het brevier, dat broeken de katholieken. En dan zong ik de psalmen recitatief. Dus ta-ta-ta-ta-ta-ta, op die manier. En dat weer van mij in de vakanties. Dan laad ik mezelf op in Frankrijk en in Italië. Dus ik dronk uit de boine, uit de katholieke boine. En daar deelde ik dan het hele hier weg van uit als dominee. En dat kan best, er is niks mis mee. Maar als er van binnen heel het katholieker wist. Ik begon op eerst de rozenkrans te bidden. Ja, een dominee, je hebt geen rozenkrans te bidden. Want de Mariaverering had geen plak in de reformatie. Maar gewoon eerlijk en ook heel nuchter in wezen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Rivolgi a noi gli occhi tuoi misericordiosi e mostraci dopo questo esilio, Gesù, in questa valle di lacrime. Orsu dunque, avvocata nostra. In Fiesole, een stadje onder andere van Florence in Italië,
volgt Tjepkema 2 jaar lang zijn priestersopleiding in het plaatselijke seminarium. Oh, wat is het hier mooi. Alles verschorenst. Het is een fantastisch mooi gebied. Ik ga vaak in Italiaan zijn, nee, dat deed ik hem net naar de hemel dan, want je weinig er nou al. En we doen het net 2 keer. Maar het is altijd zo griezelig leidje. Want ze begrepen heel goed wat ik dan bedoel. Hij zelf ook wel terug hoe mooi het hier is. Want dit is dan eigenlijk het middelpunt van het katholicisme, of net? Italië in elk geval wel. Het is hier duistiger, het is hier gewoner. Rinst er buiten gauw uit. Als ik zo praat, wil je hier net in de raad van opzocht. Als het zo praat, het tegen iepen verstiest. Wij in Nederland, wij binnen voor het geestelijke, we minder iepen. Je hebt je duistere libben en dan ga je er nog wat bij. Wil je het hier al in wat tror in. Je hebt je duistere libben, maar er zit het leeuwen, zit oorlog op allerhande manieren zit dat er ook in. Het is net alleen voor de snijden, of alleen voor in het kerken. Het is ook gewoon aan tafel. En het rent meer in elkaar roer. Tjepkema komt al jaren in Fiesole toch een vriendschap met Gabriele Bandini. Zien we rug de rector van het seminarium. Ze moeten elkaar 16 jaar lang en haar altijd in contact houden. Hij is een joggetje, zo'n joggetje is hij de priester bij. Together met Don Roberto. Sì. Ze winnen together. En dat was de 3e keer voor mij dat ik in Italië een priesterwijding maken had. En toen ik hem lezen zeg, plot op een groen. Toen dacht ik, dat kon ik wel eens een keer dat het met mij ook nog eens een keer zou Pensavo, forse anche tocca a me di buttarmi una volta in terra come te. Però non ti dicevo. Dat zei ik net zien. Io le prime volte eri molto critico e pungente. Ja, het eerste keer dat ik hier weer ik heel kritisch als een echte Nederlander. Dus ik lei overal de vinger op wat volgens mij net doogde, wat net goed weer. En ik weer plegerig. En hij zei, ik weet het nou als de dij van Juster, hoe is het me plegen haast. Na een studie theologie in Kampen begint zijn carrière als dominee in 1990 in het Noord-Hollandse Westzaan. Nee, zij hier keert er waarom naar Friesland en komt in Ier te lonen. We gaan van de week naar Krek voor je horen. We zijn nooit soort mooie dingen. Oh, best. Hoe is het met jou? Goed. Ja? Goed, gelukkig wel. Naar omstandigheden, zei je dan. Naar omstandigheden, ja, dat weer. Hoe is het om hier wat te wijzen? Ja, heerlijk. Ja, geweldig. Ja, al die mensen weer te zien. Ik hoor de protten van die mensen. Hele protten. Ja. Goeie herinneringen? Ja, prachtige tijd gewoon. Prachtige tijd gewoon. Ja, en dat verneemt voort, hè. Dat verneemt voort. Ja, ze binnen jou nog net weer. Nee, omdat we het goed horen hebben. Dus als je het goed horen hebben, dan kom je er graag weer op waarom. Dat is heerlijk. Dan hel je het weer op. Ibele Tolstra wie in die tijd lid van de Tjerkerie en Koster. Nee, het verhoren. Hoe ga je dat? Hoe ga je dat? Je moet op jezelf passen, hè? Ja. Kijk, dat... Ik ben altijd vlug. Dat dienen ze me om te plegen en hingen ze me heen. En ze wisten wel dat ik er net van houd. En toen dacht ik, die smarige kosters, altijd mijn narrie. En dan ging ik bij de preekstel op en het eerste wat ik die, dat ding onder. Want ik wil contact hebben met de mensen. Ik wil contact hebben. En die neemt zevel is veel extra heek. Ja. Veel te altijd meer te staan. Ja, heel vertrouwd. Alles is heel vertrouwd. Ik zorg alles lijkt nog. Onze hulp is in de naam van de Heer die de hemel en de aarde gemaakt heeft, die trouw is tot in eeuwigheid. En die u, die jou, die mij. Wat voor soort dominee wie Tjepkema? Ja, prachtig, positief. Vrolijk. Ja. Ik was serieus of niet? Ja, zeker. Wie ik was serieus? Ja, serieus. Nou, daar moet dus een goede mix in zitten, hè? Ja. Wie de preek te licht? Van mij net. Of de sfeer? Nee, net. Ik vond het echt een ideale. Ja, ik zie dat mij beroepen. In het begin moest de preek nog langer hier. Ik kwam dus uit Holland bij, het Westzaan. Ja. En dus de preken waren goed, maar ze kunnen wel wat langer. Het
Ben je hier al bezig met het katholiek? Nou, dat zijn we eerder maar eens even vrij. Ik vond het... dat zit er wel in. Bepaalde dingen. De iconen. De stille ruimte hier. In de pastorie? De pastorie, ja. Pastorie, ja. Het Roomse kimmerken zijn ze in die... Weet je nog het moment dat je jaren dat het Tjepkema katholiek werd niet? Jawel. Wat dacht je toen? Ik dacht... Hé? Wat dat er nou? Ik kon me dat echt net voorstellen. Nee. Maar begrepen mensen het of wien ze leuk? Nee, net leuk. Ze begrepen net alweer. Nee. Ja, van... nou, is uw kerk net goed genoeg? Wat markeert dat aan? Ik mis hier de aanwezigheid van Christus in het sacrament. Dat mis ik hier. Als ik hier erin kom, dan verneem ik dat Christus hier net aanwezig is in het sacrament. Dat is het grote verschil tussen een katholieke kerk en een protestantse kerk. De tabernakel met de consecreerde hosties. Dat verneem ik voort. En daar ga ik voor terug knibbels. Ik ga hier net terug knibbels, omdat Jezus hier wel is, maar net in het tabernakel. Dat is het grote verschil. Ja. Had ik al jaren en jaren vielt en weten. Ja. Op het seminarie in Fiesole wordt een strak regime hanteerd. Zondagen in de weken. Een tweede sliep, maar een tweede studie en een tweede bidden en eten. Dan komt het ongeveer op deel. En vond je dat een hele grote oergang? Nee, omdat ik als dominee eigenlijk al een soort totaal leven hier. Ik ga nooit trouwd wist. Dat wil zeggen dat ik eigenlijk de hele dag en eigenlijk alles al joeg aan de gemeentes die ik mocht. Maar nog ten wille hier. Dus net omdat iemand me dat oplaaien. Maar omdat ik het graag het graag woe. En daar meer lok en meer voldoening in. Dus in die zin is die oorgang voor mij net zo dreig. Maar ik besef wel dat ik een nieuwe fase van mijn leven inging. Ja, dat wel. Ik ga wel eens een keer zijn. Mijn priesterroeping is geen letterroeping, het is een let-antwoord. Dus natuurlijk, dat is wat anders. Dat is net hetzelfde. Mijn verstand heeft me heel wat zin houden. Dus ik trok te studeren, te lezen, te schreeuwen. Heb ik het obstakel wat je ziet heel stadig gewoon oprommen. Of had de Heer dat oprommen. In mijn hart leidde al heel gauw. Maar mijn verstand zei, maar dat klopt het net, en dat klopt het net, en dat doogt net, en dat net, en dat net. En toch deze studie, die heb ik in 2002 geschreven. In deze studie ben ik de advocaat van de duivel. Dat klinkt een beetje vreemd, maar ik bedoel, ik verdedig je de katholieke kerk op grond van de Bijbel. Nou, en dan een goede protestant, zo mee op grond van de Bijbel zei ze maar te kennen, dat klopt het net, kameraad, dat is juist toch verkeerd. Maar die reactie heb ik ontnota zelfs van 3 professoren net horen. En toen viel ik me vrij. Na zijn periode in hier en een hier studieverlof, gaat Tjepkema weer onder de slag als vaarganger. Hij wordt omgesteld in Bolzert. Het wordt uiteindelijk zijn laatste gemeente als dominee. Er is geen verschil tussen Kana en Bolzwart. En vul de vader tot aan de rand. Niet miserig, niet zo van zakkind ekbol. Doe het royaal, zoals God ook royaal zegent en vergeeft. Toen ik uit Bolzert waai weer, toen had ik eigenlijk 6 weken geen contact gewoon met familieleden en vrienden. En toen had ik van mezelf alles op een ritje gezet. En toen had ik lezen wat ik eerder schreeuwen had. En toen had ik tegen mezelf zijn, dan moest nou zelfs al linnen het besluit nemen. En dan moest de meesten maar voor het blok zetten. En dat had ik die. Ik heb de meesten gewoon voor het blok zetten. Ik zei, 9 december, dan gebeurt het. En ik wil er echt niet meer over discussiëren. Want ik ben er van mezelf ben ik eruit. He's going to school. He's afraid of school. Gargai con noi.
Ben het nou al je Italianen die hier in deze seminarie zitten? Wij hebben het grootste part binnen Italiaan. En behalve de Italiaan is er een Poolse jongen en een die zit, die komt uit Nigeria. Die hier voor mij zit, die komt uit Somalië, maar is echt een Italiaan. Maar goed, hij komt er wel bij. En dan hebben we nog een jongen uit Burundi. En dat er in Fiesle jongens uit de hele wereld zijn, dat is een traditie van al een heel soort jaren. Ik denk wel 20 jaar dat Fiesle de plaat en ierpunt voor buitenlanders. Omdat de katholieke kerk een vrouwenkerk is het eigenlijk helemaal geen probleem. Onderdeel van de priestersopleiding is een studie onder de faculteit van theologie in Florence. Hij is seminarist. Hij is, puoi aprire un'altra volta, mi dispiace. Maar zij alle dagen dragen ze deze kleding. Wij dragen deze kleding alleen op snijn. Als we naar de kathedraal het dienst hebben. Zij vormen een communiteit van priesterstudenten. Quanti siete? Adesso siamo in 18. Ze zijn al 8 jaar. Ze groeien heel vlug. Er komen altijd priesterstudenten bij. Ze leven heel radicaal. Uit de jermoeren wij. Alle dagen wordt het eten herbracht door de mensen om hun communiteit heen. Zij vertrouwen helemaal op dat God alle dagen haar helpt. Dit kennen we in Nederland helemaal net meer, hè? Nee, dat hadden we in Nederland ook wel wist. Alleen dat is al even verdwenen. Nee, dat waren 20, 30, 40 jaar. Want dit was toch juist dat we in Nederland heel gewoon. Dat was erop zitten. Oh, dit was erop zitten. Come si fa? Fai un saluto alla Frisia. Come possiamo? Fai un saluto alla Frisia. Fai. Un saluto di cuore perché in particolare un saluto a Chiezzi. È stato davvero un grande compagno. Met zijn kar voor het priesterschap kiest Tjepkema ook voor het celibaat. En dat betekent een leven zonder relatie verhoudelijk en ook zonder intimiteit. Dat moest ik ontdekken bij jezelf. Altijd bij die post, ja of nee. Altijd net bij die post, dan zei het past net bij me. Het past wel bij mij. Ja. En dat ontdekst. Kijk, dat is mijn relatie. Nee, vriend van tijd denk van, ja, wij passen bij elkaar. Nou, en dan geeft het om. Je bent nooit in de verlering geweest, om het zo te zeggen. Jawel. Dat blijft samen. Kijk, dat is mijn trouwde mensen. Die ben ik in de verlering, maar altijd in de verlering binnen. Dan denk je, nee, maar wat heb ik alweer kiezen? Wat heb ik alweer besluiten? En dan komt er waarom bij die besluit. En dan zei je van, ben ik het nog steeds met mezelf eens? Ja. Nou, dat had consequenties. È la pulce d'acqua che l'ombra ti rubò e tu ora sei malato. E la mosca d'autunno che hai schiacciato non ti perdonerà. Sull'acqua del ruscello forse tu troppo ti sei chinato. Tu chiami la tua ombra ma lei non ritornerà. È la pulce d'acqua che l'ombra ti rubò e tu ora sei malato. E la serpe verde che hai schiacciato non ti perdonerà. Io non lo conosco. Van Nistelrooy, ma che dici? Sì. Perché? Venice per lavorare. A nostalgia, sì. Ha detto viene. Sì, a nostalgia. Alle weekend draait Tjepkema mee in de parochie van het stadje San Giovanni Valdarno. Om alvast te proeven van wat hem te wachten staat. Dit is heel anders als de gereformeerde kerken van hier. Verschillen binnen duidelijk zichtbaar, absoluut. Een altaar en een Maria-afbeelding. Alle zintuigen, dat is denk ik het beste om het duidelijk te maken. De protestantse traditie is heel sterk in het harken, in het wut, in het verbale. Wil de katholieke kerk ook heel sterk is in de egen, in het zien, in het roeken. Dus Jonek Wijrijk. In het preouwen, de balen en de wien. In het taasten, je weest elkaar de vrede, je rijdt elkaar om. En er zit ook beweging in de liturgie. We lezen op uw knibbels, we beginnen orijn, we beginnen zitten, we beginnen naar voren, we beginnen naar waarom naar uw plakken. Dus dat is een groot verschil tussen de protestantse eredienst en de katholieke eredienst. In een oere tijd bad een heel soort.
celebrava sugli abissi delle origini, dottore di aspirare. Ik heb me er altijd heel thuis in gevoeld. Altijd. Van zoontje, 18, joggetje hier oud. Weet ik nog wel in kampen, dan kan ik in de katholieke kerk denken van dit, hier viel ik me thuis. Kent het net zeggen? Ja, soort mensen zullen zeggen, ja, wat een poppenkast. Dat doet hij toch alleen maar om die Bijbel? Het is ook, soms is het echt een grote poppenkast, ja. Maar het had wel een budget in. Dus het is, als je dat weet, dan denk je van, oh, maar ik snap wel waarom het gebeurt. Is het wichtig voor jou, die symboliek? Ja, omdat in de symboliek communiceerd wordt. Communicatie is wichtig. Communicatie tussen mensen onder elkaar en ook communicatie met God en God met u. Dus God had u maken met al uw zintuigen. En het is ook goed dat wij met uw zintuigen daar weer op reageren. Dus hij speelt het op uw zintuigen in en wij maaien met uw zintuigen weer waarom ja wat wij van hem krijgen. Dat is volslijn natuurlijk, zodat hij het u maken had. Een bregenbouwer wil er wezen. Liek als de bregen hoe de Dakke Marie, die de twee paten van Sint-Bettedwaard Bedaad verbindt. Een bregen verbindt twee vrouwen met elkaar. En zo zag ik eigenlijk mijn taak in het leven ook. Dus om bregen te bouwen tussen mensen onder elkaar. En ook tussen de hemel en de aarde, tussen God en de mensen. Een dominee, maar zeker ook een priester, had die rol om het contact te lezen, bregen te bouwen. Maar ook een bregen te vormen tussen de protestanten en de katholieken? Absoluut. Ja, ik zal altijd, in mijn persoon zal ik altijd een bregen wezen tussen beide vrouwen, omdat ik ze beide heel goed ken. Ze staan er gewoon. En als iemand wat van de oren weten wil, ik denk dan, ik wil er graag over vertellen. En dat het geen, mijn kar geen skiering ten geval gaat, maar een verbinding ten geval gaat. Het is Pinkstersnijn. Tjepkema maakt het hem kleer voor de grote mis in de 1000-jarige kathedraal van Fiesole. Nou, we zijn er klaar voor. Non è Matteo, è Titus. È Tito. Ik ben nog om echt weer voor een kerk te staan. Ik ben er ontzettend ontaal. Dat verneem ik van mezelf. Ik ben ook christelijk taal met weer dat te doen wat ik altijd dienen heb. Tussen de mensen, de vieringen doen, met mensen omgaan, zieken, bezieken, jeugdwerk. Dat mis ik. Dat mis ik heel bot. Ik mag heel graag studeren. In die zin had ik geen enkel punt west, maar ik ben meer als klaar voor het pastoraat. Het katholicisme zorgt het net alleen van vreugde en verlossing bij Tjepkema, maar ook van pine. De kerk had bottelijnen van schandalen. Vooral door het seksueel misbruik van priesters, dat op grote schaal taduitse waard door de kerkleiding. Chiara, ricevi il sigillo dello Spirito Santo che ti è dato in dono. La pace sia con te. Dat ik zeer, want de zocht ik
de andere kant. En dat is heel wichtig om dat goed onder eigen te zien. En hoe ga je daarmee om? Eerlijk. Dus vooral eerlijk onder eigen zien. En nooit de hoop op Jan. Maar juist die eerlijkheid zwaar vanzelfde discussie. Er is een volle achterhouden. Ja, ik denk dat dat misschien ook wel het grootste verwijt is. Het verwijt dat het misbruik van had, is slim. Maar dat het taadutsen is, dat is het allerpijnlijkst. Het is wel te begrijpen trouwens. Ja? Ik kan me wel begrijpen dat mensen ermee om binnen. Het is, ik rechtvaardig je dat net. Maar ik begrijp het wel. Je bent ermee om en dan is de eerste reactie vaak gauw onder het kleed bedekken. Het is net goed, het is verkeerd. Het is verkeerd, het is hartstikke verkeerd. Maar we moeten altijd naar jezelf zien. Hè? Wij doen vaak hetzelfde. Wij bedekken uw eigen schaatkant nik. Dat doen we alle keer. Niet om het goed te praten, maar om het te begrijpen wat er bad is. De Bonifatiuskerk in Ljouwt. Het is 20 november. Een grote dag voor Tjepkema, want die wordt wijd tot diaken. Deze wijing gaat vooral onder priesterwijing. Had u niet eerst twijfels van, moeten we dit wel doen? Nee, omdat ik wist dat het mogelijk is. En ik heb ook natuurlijk zijn levensverhaal gehoord en zijn roepingsverhaal gehoord. En ik heb er alle vertrouwen in dat God hem werkelijk roept om nu vandaag diaken te worden. En uiteindelijk als priester in onze geloofsgemeenschap te gaan werken. Laat de wijdeling voor het diaconaat naar voren komen. Tjitse Titus Tjepkema. Ja, hier ben ik. Dierbare zoon, voordat u toetreedt tot de orde van het diaconaat, behoort u ten overstaan van het volk openlijk uw voornemen uit te spreken om dit ambt op u te nemen. Wilt u door de oplegging van mijn handen en de gave van de Heilige Geest gewijd worden voor het dienstwerk van de kerk? Ja, dat wil ik. Laten wij neerknielen. Heer, ontferm u over ons. Heer, ontferm u over ons. Christus, ontferm u over ons. Christus, ontferm u over ons. Er is vrede in mijn hart. En dat heb ik nooit eerder zo gehoord. Het weer hier altijd onrust, dat er vrotten in mij, altijd wat. En dat vrotten, wat dat had mij onzet om te reizen, om te studeren, om deze studie te schreeuwen. Ja, en dat is voort. Er is nou vrede. Ik ben op een bepaalde manier thuiskomen in het hart van het labyrint. Ik ben te plak. Ik weet wel, de reis moet nou beginnen hier. Dus ik bedoel, ik ga dan een hele lange reis. Maar ik ben echt ongekomen. Ik ben te plak. De Heer had mij daar weer mee hebben voor. Vader, Zoon en Heilige Geest. Amen. Gaat nu allen heen in vrede. Bedanken God. Tjitse Titus Tjepkema. Van gereformeerd naar katholiek, van dominee naar priester. Die wijing zal in de ring van Takamia plaatsvinden. Tjepkema is nu werkzaam als kandidaat-priester in Koevoorden.